Als mensen ben weer komen. Je net op 7 uur. Wij hebben het thuis wel soort hoor. Soms wil je er wel eens gek van, het gaat nergens oorzoer aan de etenstafel. We zijn al je 4 leppers. Lange gek. Het is al een levenlang grote droom. En dit seizoen komt er dan eindelijk uit. Michiel Sielstra van Eerst Hem jet bij de top van het vierleppen. Hij wint wedstrijden op het hoogste niveau. Hardsteen. 20, 74. Wat het moeilijk maakt, het maakt het niet leuk. Het met al je klappen, met heel soort dingetjes, insprong, onren, al je techniek. Het kan heel frustrerend wezen, maar als het dan wel lukt, dan je houdt het zo'n lekker gevoel. Dikke adrenaline als het bovenin de top zit. Ja, dat doet het voor. De laatste periode leer ik steeds meer van daar. En ik zou ook steeds meer leren. Het vierleppen is een familieding voor Michiel. Hij beoefent de sport te jaren met zijn broerke Riemer. Al meer dan 10 jaar zitten ze bij de vereniging. Riemer hoopt het letter zo goed te worden als zijn broer. Ik denk dat ze nog wat zien verder zetten, kist hè? Ja, het Michiel 4 springt, dat vind ik geweldig. Als ik hem weer in de kranten staan of zo, ben ik wel trots op Michiel. Nou, Michiel is nou gewoon een groot voorbeeld in het hebben. Zij vond ik letterlijk wil springen. Zo. Hoe die man nou springen, dat vind ik mooi om te zien. Ja, het polstok ongelooflijk veer in het wetter. Dat is de eerste winst natuurlijk. En nou, Dit zit er beter. Dit zit er volle beter uit. Beetje, denk ik. Ja. Net echt een meeste talent. Milietse broek hier, die had veel meer talent dan ik. Sprong op een jeugdschool ik verder. En echt sinds junioren is dat wat begint erin dat ik wedstrijden kon winnen. En dat is machtig. Gewoon op het 10 zetten. Ziet er goed. Kom maar, zet terug, zet terug. Juist, lekker. Kom maar, lengte. Ik kan me wel goed opzetten met mijn broer. Vooral met trainen, hij helpt me altijd tips en Michiel weet gewoon heel goed hoe het werkt al. Hè. En daar heb ik niet heel zo toon, dan komen we thuis en hebben we er altijd naar even over. Beetje wat gespannen en dan gaat het koud, dus ik naast. Ja. Haast even op letten. Adem blauw. Ik heb wel zo door Michiel dat hij er volle van weet. Juist. Michiel won nog een soort titels binnen Helje. Maar hij wil meer. Het Nederlands record staat op 22 meter, 21 centimeter. Al een jaar lang. Maar dat wil hij onvallen. 22 meter springen is natuurlijk een mooi doel. De meesten met de soort door. Die kant eerst maar uit.